makkelijkst. Joert hoe 3 weken Johannes. Dan zit het erop, dan is de laatste al honger. Ja, ja. Hoe viel dat? Ja, het viel heel vreemd. Ik denk dat mij dit nog vreemder viel, hè? Ja. Hier grut zwart door. Nee, ik denk het niet. Het komt heus wel even door van die plak, hè? Jawel, ik heb het erop. Ja, dat is wel. Ja, dat komt echt goed. Ja. Ja, ik grut zwart door, ja, dat is misschien wat zie je zijn. Maar je hebt natuurlijk wel, je hebt 20 hier of zo maar erop. In de eerste instantie, de eerste niet erbij zitten, er om 18 hier. Ja. En ik denk dat hier en Ruud met de letter bij kwam. Die zit ze jong te zien en al hier zo'n beetje. Ja. Ja, toen moet maar die cd's begonnen, met die erbij kwam. Wel een hecht ploegje vanzelf, hè? Jawel, ik heb heel wat mij beleefd, hè. Maar ik ga wel even door, Ja. ups en downs. Ja. Meer zo'n upsje, hè. Ja, dus, dat is dan vol voor mij, maar dat gebeurt toch. Ja, ik weet het, 5 minuten, dat moet je moeilijk kunnen vaak wel. Vandaag ik net een grut zwart door, heeft nog wat oors op ieder half van worst? Nou, ik speel nog een oorbandje, dus ik moet wel terug in mijn muziek. Ja. En ja, je denkt van, ja, wat materiaal ik heel even naar binnen van, ja, dan nog noemen ze lezen, maar ja, maar gewoon even simpel wat hebben we door. Ja, want je bedoelt haast niet nog een huldel, familie het is wel de noemer, ik vrees dat, doe je de noemers toch, zeggen op welke cd zit dat zit op de cd, dat hier misschien op volgende komen, maar dat Ja. komt er dus net Nee, meer niet voor. meer. Nee. Dat, ja, dat iets op leren van wat er mij gebeurt met dat nummer. Ja. Hoe ligt het dat van je mal een keer, helemaal een keer al wat oors, of ben je morgen plan, ben je wat oors van doen, hier is het gewoon. Ja, dat kan je mij verder Nee, doen. even niks. Even niks. Even niks. Ja. Nee. Nee, een lekker oorbandje. Ja, nee, ik ga nou horen dingen gewoon muziek. Oké, dan ben je genoeg. Ik vind alles best. Hè. Nee, maar ik zoek je voorstellen kennen dat je met dat vrij intens bij elkaar weer werken en op een gegeven moment dan zitten we spoedrijden wie het laatste optreden al best. Ja, wat moet je dan? Er komt altijd bij wat in plak, dat is makkelijk zijn, dat weet ik wel, maar ik ben van mezelf ik nog wel bezig met horen en zo, dus ik zit al heel trooi, hè. Ja, en de rivier moet op met de muziek. Het is wel heel bijzonder dat wij zo lang mij aan de spelen en dat we nog het spul gewoon hebben. Nee. En ja, ik kreeg wat zei, ik ben een hecht ploegje en dat is ik zo. En dat is, ik denk dat we pas op 3 weken erachter komen van hoe waardevol dat best is. Ja. Het had ik uiteindelijk een democratisch besluit werd om te zeggen van nou, je hebt het genomen werd, we horen maar weer op. Ja, uiteindelijk wel. Ja. Oké. Ik merk één dat de Ier die moest er wat meer van wennen dan de oor. En, maar uiteindelijk houden ze van ja, dit is wel goed. We spelen misschien deze laatste 10 spelen wij ze hartstikke goed, tenminste volgens jezelf. Ja. En ja, je maakt een stapje op je hoogtepunt. Dus, dat is wel het legal feitelijk. Zo'n juni, het theatercafé De Hopper in Drachten, in Lawaai, het laatste, dat wordt, ja, hoe dan ook wat bijzonders denk ik. Er wordt wat bijzonders, want er een paar gasten bij, die in de afgelopen jaren voor ons wel belangrijk geweest zijn. Ja. Dus in dat spelen we maar. En voor de rest is iedereen welkom dan. Het is vanaf jouw roer dat die jongens en ouders 8 jaar was. Ja, oké. Ja, die Hopper. in Hopper. In De Hopper, in Drachten, het theatercafé De Hopper van de Lawaai. Nog hier een oording, want je zullen dadelijk het eerstvolgende noemen van je dochter, dat is van B.B. King. Ja, officieel van B.B. King, en dat is een noemstelling Eer Machine. Waar vind je het B.B. King live show? Ik heb Ja, ik kan het ja. Ik kan een zo'n in de oude in die veehallen of zo. Oké. Ja, in de Grange jongen, in de Martini. In de Martini. Nog eens een net show. Ik ga er nooit voor. Nee. Maar ik bedoel, de kerst natuurlijk wel. Uiteraard. Ja. Dat was wel. Ja, die doe je mee nog. Ja. Ja, natuurlijk, de man die jongen tak Ja. Maar er zijn 24 hier verliezen over Mattenheim daar in de Oostpoort in ineens, want daar snitten er net meer. Dat is 24 hier verliezen en hij had het nog 24 gesproken. Ja. Maar goed, het is altijd natuurlijk spelen dat Samon, ja, het natuurlijk woord, het chukken van de blues. Ja, die een living legend is het dan. Ja. Die had heel wat mensen op het spoor gebracht. Ja. Maar ja, die de lijst die weten natuurlijk volle minder lijsten, wat minder, maar dan altijd onder optredens hier zijn. Ja. Dat denk ik dan niet al. Een hele soort, hè? Ja. En 50 band bij 50 vrouwen. Ja, wat wil je nou mee? Die man had wel een vruchtbal even nog. Ja, die heeft beslist voor een leven hoor. Niels, ik zou zeggen jongens, mij zit er nog even wat van, nou, een aantal noemers. Ja, nog draaien noemers. En nog een draaien noemers. En het eerste wat ze doen, dat is dus inderdaad.